Nog één keer omheen. Als je van nou eens Belvedere hoe Friesland heen is, dan lijkt het wel alsof het al je bosk is. Maar we weten ook dat Friesland vooral bekend ziet om zijn wetter. Zimmers kerst er mooi in zwemmen of op varen. En winters, als het een beetje verzen had de meesten, dan kerst er een heel weinig op rieden. Dat tinkt er net een soort benij, maar dat wetter dat kan ik heel vervelend worden. Vooral dat er te volle van is. En dat bad nog wel eens in de winter of in de jest. En om in Friesland droege voeten te houden, gaan ze hier en daar gemalen del zetten. En het oudste, dat zit daar, die kant op, bij de Lemmer. Dit komt net zo vaak meer voor, maar vroeger wie het haast elk Iersa. Grutte stikken in de midden van Friesland, roem dan onder wetter. Dit is Watten. Dooi en zware regenval hebben het waterpeil in Friesland zo hoog doen stegen dat vele hectaren bouw- en grasland zijn ondergelopen. In de streek rond Heerenveen zijn op deze wijze een groot aantal kunstmatige meren gevormd, waaruit hier en daar als kleine eilandjes de geïsoleerde boerderijen oprijzen. De vele gemalen en watermolens hebben de overvloed niet meer kunnen verwerken. Ook in de echte meren, die op hun golven nog de laatste bewijzen van de winter meevoeren, is het water hoog gestegen. Het is voor de Friezen die aan veel water gewend zijn, nu toch wel een beetje te veel van het goede. Vooral ook omdat zelfs de wekelijkse ontspanning erbij inschiet. Bij Weidem ziet deze mooie oude windmolen. Om het wetter toch maar uit het land te krijgen, gaan ze dit soort molens del zetten. Dus je ze oeral in het landschap. Wien is de motor van deze molens. Wienmotors nemen ze daarom ook wel. Die molens die pompen het te volle onwetter uit het vaak wat leger lezende land, een polder, in de sletten en de kanalen. En nu ben je vervangen door elektrische pompen. Zo ging het vroeger. Overal staan wettermolens in het landschap, die ervoor zorgen dat het land droegpompt wordt. Ze staan er nog wel hier en daar. Denk er maar eens om. Deze is al heel oud.
Een tjosker nemen ze zo'n molen. Als er een heel soort regent hier of alle sneeuw en ijs smolt, dan pompen al die molens het water in de sletten en de kanalen. En zo kwam het dan ook in de grote marren van Friesland. Nou, al die sletten en veerten en marren bij elkaar dat het Rijnwater in afvoerd wordt, dat neemt de boezem van Friesland. Die Frieske boezem die streemde vroeger heel vaak oer, omdat de meesten bij de provincie zijn, nou dit ken ze net. En toen hadden ze hier bij de Lemmer dit stoomgemaal bouwd, het Wouda-gemaal. Maar meestal zeg ik heel vaak het gemaal van Taco-Siel. Het Wouda-gemaal waard in 1920 iepene door koningin Wilhelmina. Het is nou nog het grootste stoomgemaal van Europa. Het meldt net zo vaak meer. Er zijn oren, modernere gemalen bij komen. Alleen nog als het water in de boezem van Friesland heel heeg stiert, dan komt dit gemaal wel weer in werking om te helpen. Dit is een stoommachine. Eens is zo'n stoommachine het stoomgemaal in het Lieds. We hebben hier een chattel, die zit vol wetter. En dat wetter dat maakt we aan hiermee warm. Nou, als wetter warm wordt, dan komt er stoom en dat hebben we krek nodig. En nou maar we even geduld hebben. Nou siert het wetter. En hier komt dus een hele grote druk, een hele grote kracht in die chatteltje. Maar als ik dit klepje dicht hoor, dan kan die stoom nergens oors heen. Dan trot dit buisje, dat gaat hier onder dan komt het hier weer omheen. Hier hinnen en hier zet er deze zoeger in beweging. Nou, en op zo'n stoommachine kun je een protte dingen aansluiten. Pompen, de gelieks. Nou, eens gaat het met deze stoommachine kreksa. De stoom in deze chattels, die zet die grote rijden daar in die hal in beweging. En die melen het te volle onwetter uit Friesland naar de IJsselmar in.
Hier streamt het wetter het gemaal in, als al die pompen jellen. Nou, en op dit plak streamt het wetter uit de Friese boezem, sa de IJsselmar in. Ja, en dan dat prinseske dat graag een gemaal ha woe. Nou ja, een prinsgemaal. Ik ha alles wat ik hebben wil. Ik krijg alles wat ik krijgen kan. Ja, best mijn leven gaat door rozen, omdat ik een prinseske ben. Ik ha de allersmeste gsm, een computer met 1000 megabyte. En als ik joet naar je scooter wil, nou dan krijg ik hem juster van heid. Maar één ding ga ik nog net, en krijg daarvan ha ik het meest verlet. Waar het mijn prijsgemaal? Waar zit mijn prijsgemaal? Zit er op een mar? Zit er bij de sleet? Of zit mijn prijsgemaal in het Prinses Margriet kanaal? Waar had hem schoen? Waar hing het eruit? Ik ha verlet. Ik ha verlet van een wierte tuut. Ik ha hinders, wollen stickers, size, diamanten, gouden ringen. Ik zit aan mijn bedonen nekken in de pieperjure dingen. Giet van riek naar rieker, troch naar superriek. En ik zelfs geef van vet naar hij vetter. Maar krijgt het al jaar van mij cadeau. Voor een stuk, voor een hunk, voor een spetter. Maar die onder een beter vol. Of op hege wilde zeeën. Ach, worst mij net verliezen. Wol Norris, broes en sieren. Waar het mijn prijsgemaal? Waar zit mijn prijsgemaal? Zit er op een mar? Zit er bij de sleet? Of zit mijn prijsgemaal in het Prinses Margriet kanaal? Waar had hem schoen? Waar hing het eruit? Ik ha verlet. Ik ha verlet van een wierte tuut. Tuut. Een wierte tuut. Even verder als Lemmer ben we hier, bij Starem. Want ik dat gemaal in Lemmer, dat koe al het wetter uit de Friese boezem net on. En daarom ha ze letter dit gemaal erbij bouwt. Het Hooglandgemaal. En dan kist je Rick zien hoe volle wetter er wel net troch het gemaal streamen kan. Zo breed is het. En zo zegt dat naar je Hooglandgemaal eruit doet het krekkleer weer. Vooraan de IJsselmar, dan is juist het gemaal en verderop dat grote kanaal dat ze door ek groeven ha. Dit is geen stoomgemaal, maar een gemaal met elektrische pomp. Maar het docht hetzelfde. Bij heeg wetter uit de boezem van Friesland wetter de IJsselmar inpompen. Met fjouwer van sokke grote schroeven. Spuien heet dat. Maar soms, als er te min wetter in de boezem stiet, dan laten ze hier ik wel eens IJsselmarwetter de kanalen en marken van Friesland inrennen. Je kent mooi zien hoe die schroeven het wetter voortpompen. Helemaal in het noorden van Friesland ben we nou.
bij de Lauwersmar. Het mooiste zou het vanzelfs wezen als het wetter hup de zee instreemt. En dat ken je er. Dat zijn de sluizen in het dik van de Lauwersmar. De Lauwersmar is een grutmar en het protte van het wetter van Friesland streemt daarheen. Daar is de Lauwersmar. Daar is de Waadzee. En dan is de ijs heel simpel. Als het wetter in de Waadzee leeg is, als het eb is, dan gaan die dwarren van die sluis omheen. En dan kan het wetter van de Lauwersmar de zee instremen. Elektrische motors takelen die grote dwarren in de sluizen omheen. En daar worden ze bij geholpen door hele zware gewichten aan de orenkant. Als die sluis door omheen gaat, rent het wetter dus vanzelfs de Waadzee in. En dat gaat het. Hallo? Als er genoeg waterspuit is, kan de sluizen weer dicht en wordt het weer rustig in de Lauwersmar.